Rusland moet verschillende stappen nemen om EU-sancties te voorkomen. Zo moet de grens met Oekraïne beter in de gaten worden gehouden en het staakt het vuren beter worden nageleefd. Er komt €1 miljoen voor geweldslachtoffers van de kerk. Het geld wordt verdeeld onder 350 mensen die hebben geklaagd over fysiek geweld. Dat vond plaats op scholen en internaten. Rebellen van ISIS hebben eerder deze maand zeker 160 gevangenen geëxecuteerd. Dat zegt Human Rights Watch na bestudering van satellietbeelden en beelden die door ISIS zijn verspreid. Suarez is meteen nadat zijn straf bekend werd weggegaan bij de Uruguayaanse ploeg. Zijn slachtoffer Giorgio Chiellini vindt dat Suarez bij zijn team had mogen blijven tijdens het WK. Karbietschieten is een Nederlandse traditie. Hij komt daarom op de nationale erfgoedlijst te staan. Op die lijst staan typisch Nederlandse tradities zoals schoonrijden en het bloemencorso.